Ik denk dat we de sfeer fantastisch was vandaag, zeker vanuit een Feyenoordbril gezien. Wat zegt dat over deze club? Want deze uitwedstrijd leek wel een thuiswedstrijd. Nou, dat zegt dat we zijn natuurlijk een club die ons altijd blijft steunen. In mindere tijden, zeker in mindere tijden, maar in goede tijden staan zij ook. En zorgen ze voor een ambiance die fantastisch is. Voorzichtig, heffen een paar mensen de woorden kampioen aan. Maar toch wel vooral heel angstig is om dat uit te spreken. Ja, nu krijg je de situatie dat het uitvak begint te zwaaien naar de collega-supporters op andere tribunes. En dan zie je uiteindelijk hoe massaal die support toch is voor Feyenoord. In het Gelre Dome vanmiddag. Thank you. Ja, dat moet hem heel veel doen natuurlijk, het eerbetoon van het legioen in de Kuip voor Tony Villena, die een zeer zwaar periode achter de rug heeft. Prachtig gezicht achter de goal, mooi gebaar van de supporters. Ja, ik werd wel een beetje emotioneel. Dat ze toch aan jou denken en toch met jou zijn. De climax van het seizoen moet worden. Na 18 jaar en 19 dagen wachten.
De laatste van het seizoen tegen Heracles. Natuurlijk staat dit schitterende stadion bekend om zijn sfeer. Maar zoals vandaag heb ik het nog echt zelden meegemaakt. En in deze sfeer moet Feyenoord afspelen bij 1 de lijst aanvoerder in de Eredivisie. Dus nog één keer pieken. Gaat de bal in de richting van Kuyt. De Wierig glijdt weg en Kuyt kan het al heel snel doen. Precies, Kuyt doet het. De omlading is gigantisch. Feyenoord op voorsprong. Alles komt los. Alles wat een week geleden niet lukte op Woudestein wordt binnen 40 seconden weggeknald. Ja, 2-0. 2-0. En weer Kuyt. 2-0 Feyenoord. Voor zijn hat-trick. Kuyt heeft zijn hat-trick. Mensen, 18 jaar, 3 generaties lang geen kampioen geworden en toch altijd de onvoorwaardelijke steun gehad. Zij zijn de grote bron geweest achter dit succes. Ja, het is bijna een religie en een geloof, maar deze mensen die hebben hier zo lang op gewacht dat je de spanning zo erg voelde, maar het was ontzettend mooi om mee te maken. Meters van Jesse Dudek. En dan is het aftellen geblazen. En daar is het zover. Gaat de schaal de lucht in. Is Feyenoord de beste van Nederland. Hier staan we dan. 18 jaar lang hebben wij moeten wachten op deze fantastische prijs. Wij zijn kampioen!
nooit opgegeven. Generatie op generatie op generatie heeft moeten wachten. Maar nu is het feit. Wij zijn kampioen! Wij zijn kampioen!